Boer, of schaatser, of rapper. Wat heet dat? Echt trouwens totaal verschillende dingen. Oké. Hoi, welkom bij een nieuwe video. Wat geven jullie van, Mieke? We gaan je een test van welk broodbeleg ben jij? Oké, wat? Is het al vaak behalve? Nee, eigenlijk net. Ik net zo Ik vaak. eet heel vaak wel fruit in de ochtend eigenlijk. Ontbijt ik alleen maar een banaan en dan ben ik wel vol. Je weet allereerst hoe erg ik van pindakaas hou. Want er is een plan praat maken over pindakaas. En dat is echt de leukste video die ik ooit kan kijken. Haar van pindakaas. Ik hou net van pindakaas. Oh. Totaal net. Maar we beginnen eerst vraag. 's Ochtends. Smaars ben ik of net te genieten. Mat ik eerst koffie. Ben ik het sinds in huis. Snoes ik eerst 3 keer. Ochtend, wat is dat? Spring ik uit bed, maar heb ik daar gelijk spiet van. Ik ben best wel een ochtendpersoon. Om eerlijk te zijn. Dus ben ik het zonnetje in huis. Ben ik het sinds in huis. Ja, ik vind maas vind ik altijd wel lekker. Ja, ik ben wel een ochtendpersoon. Wat worden ze letten worden als het krutvirus? Boer, of schaatser, of rapper. Wat heet dat? Echt trouwens totaal verschillende dingen. Maar oké. Student, clown, voetballer, prinses, dokter, twijfel, arg. Arg. Raar. Arg. Brandweerman of zuster of dolfijnentrainer. Sowieso dolfijnentrainer. Oh. Dag je vrij, wat doe je? Netflix, skimmotie. Naar buiten. Of naar buiten. Ik denk even naar boeten. Ja, is dat wel zo? Nee, dat lieg ik. Ik ga Netflixen. Ik heb wel helemaal leuk en hip van. Ik ga naar boeten. Dat doe ik helemaal net. Wat heeft je voorkeur qua kleding? Zwarte, wit of kleur? Eigenlijk wel iets meer kleuren, denk ik. Ja, ik heb... Met wie zou je wel zijn boterham willen eten? Nou, Rapper Sjors, Peter Jan Rens, wie is dat? Of Patty Praat. Sowieso Ja, Rapper Sjors. Sjors. Want hij eet, ik graag een broodje pindakaas. Ja, Ik dus heb dat. met een broodje pindakaas gegeten. Met wie zou je absoluut geen boterhammetje willen eten? Oh, Bassie of Adriaan? Oh, dat was die tussen Bas. Het les, absoluut net maar Adriaan eigenlijk. Adriaan is die toch maar die smink. Nee, dat is Bassie. Echt? Ja, volgens mij wel. Wat is dit verschil? Adriaan is de... Ja, Bassie is de clown. Oh, dan wil ik het net maar Bassie. Oh. Want dan zit die smink helemaal op het broodje. Heel vies zit dat eruit. Wat drink je het liefst bij je broodje? Chocomel, fristie, melk, hoppa, Bloody Mary of cola? Sowieso Is cola. Cola bij die ontbijt? Ja. Gooi dat blikje even iets. Oh. Even... I love cola. Oeh. En kies nog even snel tussen deze dingen. Patatje oorlog, M&M's of bier. Oeh, moeilijk. Zou het Moeilijk. straks best ongezond? Of als chocola? Of is het Patatje alcoholist? oorlog. Ik ben pindakaas! Yes! Oh, yes! Oh, wat ben ik Jouw blij. swingende, smeuige persoonlijkheid zorgt ervoor dat je pindakaas bent. Of je bent natuurlijk fan van rapper Sjors. Of ben je rapper Sjors zelf? I love pindakaas. Heerlijk. Geweldig. Nou, dan wie dit een video van Joet. Dus dan ben ik benieuwd wat voor broodbeleg als stoof is. Drop het even in de comments. Want iedereen is uniek en iedereen is een ander broodbeleg. Heel Vergeet net te liken en te abonneren. En dan zien we je de volgende keer weer. Hey jongens, doei!